de veranderde frituurpot leggen. Je merkt wanneer je de dweil onmiddellijk terug afneemt, dat het vuur terug start. Dus het beste wat je kunt doen is de dweil laten liggen. Wat de dweil vuur, dan kun je een tweede dweil er bovenop leggen. Dus nooit de eerste dweil die vuur was er terug aftrekken, gewoon een tweede dweil er terug opleggen.